Net als het jaar daarvoor werd ook in 1986 op het nippertje nog een Elfstedentocht gereden. Op 26 februari starten 17.000 deelnemers voor deze monster schaatstocht langs de Friese steden. En weer was het Evert van Bentum die als eerste finishte. De toerrijders moesten toen nog een flink stuk van de tocht afleggen. Maar sommigen hadden, zo te zien, nog energie genoeg. Onder die toerrijders was ene Willem van Buren. En dat verwekte nog wat sensatie, want onder die naam had prins Willem-Alexander zich laten inschrijven. Koningin Beatrix wachtte hem op toen hij monter de eindstreep bereikte. Nou, ik ben blij. Het was een monstertocht. Ik had een weddenschap met een stel vrienden dat ik het wel kon doen. Het was om de eer, maar het ging gewoon. Het moest gewoon.